Hallo kijkers van YouTube, ik ben Mark en ik ben hier vandaag met een nieuwe Fortnite video. Dus ja, ik ga eens eventjes kijken wat ik precies aan het doen ben. Want als het goed is zit ik nu in teams van twee. Of ja, met rood en blauw en zo. En we gaan naar dit dorpje toe. Ik weet eigenlijk helemaal niet hoe dat heet. Even kijken. Dit heet Tilted Towers, oké. Maar ik ben niet heel goed in deze game, dus ik hoop dat het goed gaat lukken. Ik doe het ook niet met een andere vriend van mij. Dus ik ben helemaal alleen at the moment, maar het maakt in principe niet uit. Ik zie hier al gelijk een gun, dat is heel mooi. En dan gaan we eens even kijken waar we naartoe gaan. Want er zitten dus met teams van twee, als ik het goed heb, ja. Dus in principe hebben we nog wel wat kans. En hier is een poison trap ding. Ik weet hoe dat mag heten. Hallo. Hier ook een beetje ammo. Oh, een kistje. Oké, wat is dit dan weer? Een discobalgranaat? Logisch. Oké. Oh ja, ik moet zo ook even kijken waar de storm precies is. Want dadelijk ben ik hier nog steeds en dan is de storm al heel dichtbij. Even zien, waar is de storm? Dat is me nog eens een behoorlijk eind rennen. Het is misschien beter om nu al gelijk te gaan, want anders ga ik het echt niet redden. Nou ja, in principe verlies ik toch geen items als ik doodga, maar in principe heb ik het wel liever dat ik dan gewoon dicht bij de storm ben. Dus ik ga gewoon naar die kant op. Kijken waar we precies standen. Kijken, hoe ver is dat? Helemaal achter de vulkaan. Ja, ik denk niet. Ik weet wel zeker dat ik dat niet ga redden. Maar dat is ook wel weer op het uiterste hoekje van de map. We zitten echt precies in het midden. Dus in principe is dat heel handig. En mocht ik nog een huisje, of zoals dit, tegenkomen, dan ga ik het ook nog wel even looten. We moeten naar het oosten zo dadelijk. Is het al pirate camps? Oké, dus dit is een pirate camp. Pump shotgun. In plaats van deze. Nee. Hoe drop ik ook weer iets? Nou, dat maakt op zich niet veel uit. Als ik toevallig nog items nodig heb, dan kan ik ze altijd nog even switchen. Oeh, een kissie. Pump shotgun en klinger. Compact SMG. In plaats van deze. Wil ik dat wel hebben. Een grappler. Ja. Oh, fuck. Doe ik in plaats van deze shotgun. Dus in principe kunnen we nu best wel ver komen, denk ik. Of ja, dat hoop ik tenminste. Beetje ammo. Is altijd wel handig om te hebben. Oké, dit is een beetje lastig om. Oeh, wat is dit dan? Zeker een jump boost of zo. Ja! Woehoe! Dat gaat ons even helpen, denk ik. Daar op tijd te komen. Fuck. Ik kwam daar net niet op. Dat is kut. Oh, wauw. Ik mis hem ook echt net. Oké, dus dan moeten we eigenlijk ook over de vulkaan heen. Dat is misschien nog wat te doen. Oké, hier is nog een ander persoontje dicht in de buurt. Deze lijkt me ook best wel goed, dit wapen wat ik nu in mijn handen heb. Laten we maar gewoon gaan rennen, want anders gaat het niet lukken. Er zit nog een ander persoontje hier in de buurt. Dus kan ik hier wel even op. Altijd handig om nog een shieldpoosje bij je te hebben. Even kijken. Wat is dit dan?
Chuck Chuck, Slug Juice en Medkit. Die kan ik in principe wel goed gebruiken in plaats van deze, denk ik. Want waar is de storm nu? Oh, dat is best wel dichtbij. Maar de cirkel is in ieder geval ook heel dichtbij. Dus dat kan in ieder geval nog wel goed gaan, hoop ik. Dus we moeten gewoon even een beetje gaan rennen, denk ik. Maar kun je eigenlijk doodgaan door de lava die hier zit? Vast wel. Dus gaan we dit even gebruiken als jump boost. Hoppakee. Vliegen we over naar deze. Ik denk dat je er zo ook in gaat. Oh ja, dat zeker. Nou mooi, we zitten in ieder geval in de cirkel. Dat is heel erg fijn. Hier is ook nog iets. Boogie bomb, dynamite. Allemaal leuk en aardig, maar... Ook iets ergens. Oh fuck, ga ik dood? Ja, ik ga dood. Rip. Ach ja, gelukkig hou ik de items. Dat scheelt. Ik ben ook nog niet echt goed met het heel gauw bouwen en zo. Dat is even een leersituatie. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Nee, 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 nee. Oké, is hij dood? Even. Hopelijk kan ik even mijn medkit gebruiken. Maar dat duurt ook gewoon 10 seconden voordat je pas health hebt. Ja, en dan ga ik alweer. Goddammit. Oké, top. Ik heb nog een shotgun, dus in principe zou het goed moeten komen. Impulse grenade. Die kan leuk zijn. Wat de fuck is hier bovenop aan de hand? Gewoon voor geluiden en alles. Wat doet zo'n granaat eigenlijk? Even kijken. Niet heel belangrijk. Maar nu weet die persoon die daar zit wel waar ik zit. Oh fuck. Fuck, hoe dan? Zoals ik wel wist, ben ik hier heel slecht in. Nou, de storm die is ook heel dichtbij hier. Wat is dit dan nou weer? Wat is er zo pleit erop? Au, godverdering. Zo te zien zijn veel mensen veel beter dan dat ik dat ben. Dat is duidelijk. En dan krijgt hij die items. Yay. Hoppakee. Shield potion, ja. Cozy campfire, dat maakt me niet zoveel uit. Ammo, altijd handig. Schouw even hierachter even deze... Potion even innemen. Oh, ik zit ook buiten de storm. Dat is heel naar. Of nee, buiten de cirkel.
wel een beetje goed op letten, want anders ga ik zo dood door de stok. Dat wil ik ook niet hebben. Wat is dit voor een dolf, überhaupt? Ik hoor overal kogels en alles. Hoppakee, 17. Het is best wel goed wapen, maar... God. Wat? Hoe dan? Dit is heel onlogisch. Maar ik denk dat we gaan verliezen aan de score te zien. Dat is jammer. Maar ja, ik probeer mijn best. Maar meestal is het best niet goed. Ja, 2 tegen 1. Dat is pas leuk. Misschien moet ik maar gewoon een shotgun gaan gebruiken. Op zo'n close range. Ik denk dat mensen dat al in de comments zitten te schreeuwen. Gebruik dat! Denk! Gebruik die shotgun. Ja, nou ja, nu heeft het in ieder geval geen nut meer. Behalve, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Geef een like en abonneer op mijn kanaal. En dan zie ik volgende keer weer. Later!